In de nacht van 19 december 1943 vleert een groep Amerikaanse B-17-bommenwerpers van Engeland naar Duitsland. Ze moeten daar bombarderen en dat gaat goed, maar op Boppen-Emden worden ze rekken door het Duitse alweer geschud. Een van de vliegtuigen wordt zo botrekken dat er boppen Koehol in de problemen komt. De motoren vallen uit en boven dat ontstaat in een van de motoren echt nog brand. En dan besluit de piloot van de 10-koppige bemanning, we moeten het verlaten, wij herhelden Engeland net. De Amerikaan besluit het vliegtuig te verlitten. 8 man springen boven Koehol eruit. Een daarvan is co-piloot Frederick Robinson. Hij speelt om bij Pietersbierum. Hij hier bij zich een kaart en noodgeld. Die kaart en dat noodgeld hebben we van het Fries Verzetsmuseum gekregen. En daar ben wij op zoek gegaan van naar de historie en naar het verhaal wat achter deze vliegtuigramp zit. Ze vinden rapporten van 3 bemanningsleden die de ramp overleefden. Gekke weer dus dat het vliegtuig net als vermist op Joen werd. Het bleek dat het wel Engeland helde hier. Zo is man Blauwe uiteindelijk vermist. De ongespeelde Robinson wordt eerst begroeven bij Pietersbierum en wordt later overgebracht naar Margraten. Het verhaal is het komende weekend te zien in de bunker van Koehol. Daarbij wordt een speciale gast verwachten. We hebben nog contact met een 4 familielid, een nicht van hem. En die komt aanstaan maaien hier naar Pietersbierum en die wil dan zien wat hij eerst begroeven is en wat hij uiteindelijk ongespeeld is.